Nou, kijk. Oh, wauw. Kijk hoe mooi kom hulle uit hierso. Kijk hierdie. Hulle is cute. My lovey. Wil je op mijn been zitten? Zit maar. Hi. Gigi, are you camera shy? Ja, ik is. Kan ik kijken? Ik heb hiccups. Gigi, kan ik je mensen je nieuwe veertjes wijzen? Je is er niet super handsome. Ja, maar niet voor nie. Ek is oké, dankie. Ja, my love. Kan ek je mensen je nieuwe veertjes wijzen? Kijk al. Alvast. Daar. Daar is nog een. En kom je bij je beentje uit. Deze is super cute. Gigi. Kijk hoe cute is daar veertjes. En daar. Daar. En daar is een nieuwe enetjie. Of is deze enetjie geëind? Of kan ik ook nog een vlek? Oh wow, kijk niet door. Hier is ook. En hier bij die voeten. Je is, kijk hoor. Het is cute. Kijk door enetjie door. Oh Gigi, kijk hoe mooi lijkt je beentjes. Excuse. Hulle lijken prachtig. Jouw veertjes komen nou mooi in. Kijk, jouw beentjes is amper toegeveerd. Hulle was net fluffy beentjes en nou jy kry broek. Ons gaan dit jou pants noem, okay? Your pants is growing back, Gigi. Dis wat ons dit gaan noem. Kyk hoor. Oh. Liefie, jy is baie cute, maar ek is nie nou honger nie, okay? Het is baie nice van jou dat jy my wil voer, maar ek is nie honger nie. Sit hier so. Sit hier so op my been. Dankie.